Pier en Marieke joggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. De fontein. Marieke haar mem had een galerie, een winkel met schilderijen en liet ze beelden. Maar bij die galerie is een beeldentuin. Daar staan grote beelden van hout, van stien en van brons. Maar nou had het zo het waait dat de tuin voluit met blaren en takken en orenrommel. Marieke haar mem had de baan vregen om de tuin op te rennen. Want van de middag komt er een groep meisjes te zien en dan moet alles er weer creërs bijlezen. Pier en Marieke vinden dat wel mooi werk. Ze zijn al drok in het spier met een harken en een kroon om alles weer mooi op te rommen. Zo, hier nog een hoekje. Dan ben ik klaar. Ja, dat hebben we vlug dien. Sis Marieke, wij kunnen die beelden nog wel wat versieren met bloemen of zo. Nee, dat wil dus met net leien. Ja, maar ik vind het wat saai zo. Al die kele beelden. Ja, dat is wel zo, maar ik denk dat de meesten het wel mooi vinden. Oh, stom. Er is hier verder soms neer te zien. Eens moet er een grote fontein bij of zo wat. Dat hast in de stad, hè? Beelden mij een fontein. Dat is pas leuk om te zien. Ja, een fontein midden in de tuin. Oh, dat zou het wezen. Oh, Linnig. Wij hebben geen fontein. Maar wij kennen wel in je meidje. Hoe voelt dat waar? Je hebt een tuinslang, no? Die kan wel spuitje. Ja, dat is net echt. Nou, als we nou eens een liedskoortje graven. Dan lissen wij die slang in en dan het gas er weer doorheen en dan sjost die slang net. Midden in de tuin steekt dan alleen nog het puntje van de spuiter boven de groen. Dat valt net op. En dan? Nou, als er dan een meisje binnen, draaien we de kraan even open en dan haast de fontein. Verrassing! Ja, hé, dat is leuk. En wie is er niet? Wat zullen ze met me op zien? Ga je me scheppen? Ja, wat twa. Al gauw binnen de baan ontgraven. Ze hebben samen een smel gootje van het hok naar het midden van de tuin. De tuinslang past er mooi in. Maar het gas er weer oer is er even letter haast niet meer te zien van de graverij. Even beziekje. Ik doe de kraan iepen, ja? Wachtje. Je mem moet het nog net zien. Die is in de galerie. Die kunnen ze net zien, wij. Daar komt er. Let op. Wauw! Machtig! Een echte fontein. Het werkt perfect. Oh, ik hier die kraan al net inzien en al iepen. Hij kan nog heger. Dat togen we van de middenwol. Koude rommel onderkant. Oké. Die middags stoppen er een grote bus voor de galerie. Er komt een hele groep vrouwen uit. De dames maken een reisje en hebben een afspraak maken om de beeldentuin te bezien. Eerst krijgen ze een kopje thee en dan neemt Marieke haar mem de dames mee de tuin in. Pier en Marieke staan in het hok te wachten bij de kraan, omdat alle dames zowat midden in de tuin binnen. Het binnen deftige dames. Zus dat? Maar Jen, ze kennen haast net op die hege haakjes in de kaas erin. Ze zak je er heel dit in bij. Hier had de schoon al uitdien. Wanneer beginnen wij? Nou, draai maar even die kraan. Heel en alle hiepen. Oké, daar komt er. 1, 2, draaien. De fontein spuit het meters heeg, maar de verrassing pakt oors uit als Pier en Marieke hopen in. Het peer van de dames weer een dwaal terugwierd. Marieke haar mem ek, die krijgt het wetter liek haar hinnen. Oren stowen in paniek alle kanten op, aljend en roepend om help. Marieke haar mem in een peertel geen wut meer uitbrengen. Sprakeloos zocht ze om haar hinnen. Dan biest het ze lilt naar het hok. Oeps. Marieke had van schrik de kraan al gauw weer dichtdraaid. Ja, nou hebben we de hechte. Wat ga je nou weer uithellen?
binnen je net wies, maar je resjen. Alles en elke in de terwijl terug viert. Stelt je apenkoppen dat je hem er binnen. Sorry, mama. Wij wonen mooi. Ja. Dat kun je helemaal niet schelen wat je wonen. Je hebt mijn hele dag betoond. Hoe krijg je het voor elkaar? Oh, wat moet ik nou? Wat droeg je? Ja, ze is dol maar niet. Ik ga me nog van je nu weer fratsen. Sorry, maar we bedoelden het goed. Wij wonen hem verrassen. Nou, dat is dan aardig slagen. Jim stiet ik nog een verrassing te wachten. Maar ik moet nou eerst naar die vrouwje. Oh, hoe moet ik je nou met mijn oren? Ze binnen alle je terwijl. Je wordt bedankt. Als Marieke Joens op bed luidt, komt haar mem nog even bij haar zitten. Zullen je nooit, maar dan ik nooit weer zulke rare keusten uithelje? Belooft me dat? Ja, mam. Het spijt me. Maar hij heeft het goed bedoeld. Ja. Dat kan je wel wezen. En ik geloof dat ik wel. Maar vreeg je dat dan eerst even of dat kan? He? Dan krijg ik je ongelokken. Ongelokken? Nou ja, zo neem ik dat dan maar. Een ongelok is slimmer vanzelfs. Het weer gelukkig mooi waar. En die vrouw die bij wel weer opdroegen. Maar ja, ik ben wel een bus vol klanten kwijt. Maar wat wie het ijs voor dames, mam? Ze is het net, Leeuwen. Maar het wie het reisje van een zwemclub. Ja, hij mag ik nog wel om geniezen. Zwemclubdames die bang van wetterpinnen. Maar lekker sliepen op. Misschien wist nog wel eens een braaf famke. En mooi maar een fijn bootje met piano. Lekker sliepen. Ja. Oh, man. Goed, mooi.